Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Het is nu de laatste van decemberstop en dus geven we vooruitblikken op wat festivals en te gekke optredens en natuurlijk op december. En het jubileum van de Big Band Ljouwert. Chicago, hey, had a boogie style no one else could play. He was a top lad at his craft, but then his number came up and he was going to draft. He's in the army now, Lord Reveille. He's the boogie boogie bugle boy of Company B. They made him go bugle for his Uncle Sam. Really brought him down because he could not jam. The captain seemed to understand, because the next day the cat went out and drafted the band. But out of comedy jumps when he was Reveille. He's the boogie boogie bugle boy of Company B. He goes and to the bar and boogie rhythm. You can't roll on unless the bass and guitar's playing with him. Yeah, the company jumps when he was heavily. He's the boogie boogie bugle boy of Company B. He was some boogie boogie bugle boy of Company B. Company B. When he plays the boogie boogie bugle, he was busy as a busy bee. And when he plays, he makes a company jump eight to the bar. He's the boogie boogie bugle boy of Company B. Attitude, attitude, to the bar. Then no, there was the basic guitar isn't with him. And the comedy jumps when he was Reveille. He's the boogie boogie bugle boy of Company B. He puts my sleep with boogie every night. Wakes them up to sing in the early pride. Clap their hands and stamp their feet, cause they know how it goes. Someone gets on the beat, whoa, whoa. They mix it up and it plays on the lead. The boogie boogie bugle boy of Company B. A boogie, a toot, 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 toot. He blows in eight to the bar. Can't run out of the basic guitar isn't way in here. Yeah, the company jumps when he was Reveille. He's the boogie boogie bugle boy of Company B. Systeem ben kwart op het City Proms Festival en er komt ook nog een jubileum om 50 jaar bestaan van deze Big Band Ljouwert. Straks praten we met ze en zullen ze misschien al nog een noemer hier in deze studio toe aan. Mooi dat ze erbij is. Dit is Noorderwien. Ik zei al even, we gaan een beetje vooruitblikken op het festivalseizoen, want het is helaas de laatste voor u in ieder geval, wat de Simmer onbelangrijk. Dus we blikken een beetje vooruit op wat gruttere evenementen. Simmer Dijs Big Leagues, mooi Lieds Festivaltje eerder nog op de Westrein. Maar ja, we moeten uit die oren Wienrichting ook nog even omtikken aan vind ik het Mukpop Festival. Dat had heel lang bestaan, een tijd net. Is weer heroprichten. Deze week hebben we trouwens nog een interview met de echte oprichter ervan. En de naamgever, Frans Kingma, in de Europese parteren oerenlang. En we doen ook nog een special over de skiertnis van dit festival in Jorwert. Maar we gaan ook even een beetje vooruitblikken met Janneke en Jorrit. Ze hebben bijna trouwens prachtig mooi jas gehoord. Bliksem, dit is een bestuursjasje, Jorrit of net? Ja, dit is wat bestuur. Hoe blik je? Ja. Janneke, hoe lang zit je al in de organisatie? Nou, 2 jaar. Zo. Ja. En wat is voor de reden om on te scoren, Sisma? Nou, op een gegeven moment voor Mukkers eigenlijk wat oors. Dus een groter bestuur. Dus zit maar Jorrit en Maarten toen in het bestuur. En die woonden eigenlijk meer mensen in het bestuur. En zelf wel even uitstap eigenlijk. En toen zit ik machinaal in het café in Jorwert. En toen zie ik naast de paar jongens. En toen zei ik van, als je me toch, dan wil ik er ook wel bij in. Want het sprutst me wel heel erg aan. Het lijkt me hartstikke leuk om te organiseren. Dus toen heb ik zo, ik wil er wel bij. Ja. Want het festival mijn skiernis, hè? Ik bedoel, het is een Jon toch al begonnen eigenlijk. Ja. Ik geloof net toen er al eerst, hè? Nee, dat had je aardig gehad. Nee, doe ik net jaren, hè? Nee. Hoeveel moeite kost het Jorrit om aan 2003 nog een festival te organiseren? Al is het Lieds en Liedskalig. Ja, dat valt hij elke keer weer uit. Het is hartstikke leuk op de dwaan. Ja. Maar daar ben je wel heel helemaal bezig. Al met alles. Dus maar hier van tevoren ben je al maar naar de ding van vorig jaar zeg maar evaluatiepunten op te pakken. Vergunning weer onvregen. Vooral de line-up. Zien wat voor bands zoen je hebben willen. En wat vind je leuk? Nou, dan uiteindelijk de bands regelen.
ja, dat kost altijd wel een heel soort tijd. En dat hele vergunningen gedocht zien we. Ik zit even tussen scrapjes, ja, maar is dat wat te doen of niet? Nou, als je Maarten van ons bestuur, die doet het vooral. Dus ik hou me daar inmiddels wat minder mee bezig. Maar het is altijd wel een heel soort... je moet alles op papier zetten. Hè? En beveiligers en alles. Ja, dat al tekening. klopt. Ja, klopt. Het Ja. wordt steeds lastiger. Toch wel, hè? Ja, en ingewikkelder. Maar je bent er nog. En je maakt er een mooie dij van. Het hebben we slag, hè? En Ja, weet ja. je, is het al de Safir? Bands, daar komen we aan nog wel even over. Is het in het terrein door verschillende podia? Wat is de bedoeling? We hebben in het terrein en we hebben 12 verschillende podia's. Om het autowisseling en vorige keer hier een DJ tussendoor, maar we zouden toch echt meer bands hebben en dat ouwisselen en dat werkt het best met 12 verschillende podia. Ja. En waar het programmering? Doe je dat met signaal? Weet er iemand die dat doet? Nou, Gjalt die zit in ons bestuur en die regelt eigenlijk alle bands en houdt contact met de bands. We lezen wel machinaal van hey, wat vind je wel leuk, wat willen we graag hebben, maar hij is eigenlijk het onspreekpunt van de Ja, bands. een beetje feestbands, maar ik wil wat goede bands ertussen. Van alles wat, denk ik. Hè? Ja, we hebben nou echt een hele leuke mix, denk ik. Nou, vertel maar Ja. even. Nou ja, dat Je mag het wel even vol. ja. Ja. We hebben... Zo, dit komt er, Jorrit. Ja, bedankt wel. Ja, nou bij deze. All-Star Reggae, nou, de naam zei het al. Duo Hoenekap. Ik vind de meesten net onbekend. Dus het is net de band Hoenekap, maar ze zijn maar hun twaan. Dan hebben we Het Brandweer en de Black Ravens. Weer wat onbekendere naam, maar wel hele leuke bands. Zeker om uit te beginnen, het festival. De Borough Groves, de lokale helden, komen uit Weidem onder andere. Het is echt een enorm goede band. Jonge jongens die het echt enorm talentvol binnen. Waar we graag een podium bieden. Ze hebben vorig jaar ook al gespeeld op Mukpop onder een orennamen nog. En toen stien ze wat jij in het programma. En we zeiden van nou, dat is zo leuk. Heel soort het net jongen. Die ken wel weer en dan zijn we wat letter op een jong. En dan sluiten we de jong aan met de meesters, maar de feestband van Jelle B. Ja, leuk. Echt een leuke lijn op. Leuk festival, mijn prachtige skiers. Nogmaals, dat zullen we in een European Parterre echt nog met de oprichter van de week bespreken. Hoe duurt het bier eigenlijk? Is het wat de betaling of net? Ja, maar 12,50. Oh, dat is niet te heel, doen. toch? Nee, je komt ook zien op het festival. We heren van bier alleen al. Ja, absoluut. Dat is net meer leuk. Nee. Daar houden wij het van. Nee. En wij denken als ze dan een extra nemen, dan kent ik eruit. Waar staan? Boeten of binnen, Jorrit? Dat krijg boeten, ja. Krijg boeten, ja. Ja, op- Kijk, een jaar wat en het is net in de tent. Hè? Nee. Het is echt een festivalsfeer. We hebben een heel leuk terrein, helemaal mooi omgeklooid. Maar van alles en nog wat luchtjes en rietmatten voor de hekken. En het is in een hele mooie tuin van Sjoerd. Die zit ik bij ons in het bestuur. En dat is gewoon echt een hele festivalsfeer krijgt in één keer. Dus maar staat het nodig, het hebben mooi waar. Ja. Dus, Mooi man. We hebben er zin in. Prachtig ja, mooi. Ja. het leuk. Hoe laat begint het? Het begint om zo'n uur het trein hiepen en kwartier vrachten begint de eerste band. En tot let door het? 2 uur wordt het de muziek en 3 uur is het helemaal klaar. Ja. En de orde zijn bestuurd, maar dan kan misschien de tuin weer even een heel meisje staan. Graag. Ja. Dat zou leuk zijn. Ja, ik word zelf in zo'n festivalorganisatie zitten. Maar dan snijden ze met de kater en dan alle plastic oproem je. Ja, maar op. Harry Ja, Janssens, ja. ja. Mukpop, Jere, net stinnen, maar daarheen. Is het bij hem sneur of zaterdag eigenlijk? Bij ons is het sneu. Ja, hè? Ja. Ja. Zaterdag dus, Aljen Jorrit bij deze. En we gaan terug met muziek van Leon Moorman. Ik heb zocht op de top van de berg naar antwoorden op vragen die het leven ons stelt. Misschien dat ik ze ooit nog zal krijgen. Maar zelfs in de vleugels kun leren te vliegen. Zelfs in de vleugels kun leren te vliegen. Ik heb probeerd om wat meer te genieten. En al wat gebeurt positief te bekijken. Toch verdwaalde ik in list en bedrog. En zit ik nogal met diezelfde vraag. Zo zit ik nogal met diezelfde vraag. Dus ik leef alsof morgen niet meer bestaat. Er komt geen einde aan van wij verduisterde zon. Hou je stevig vast, want verduid weer met kwiet. En leef alsof morgen niet meer bestaat. Blief ik
ik wachten tot ik een teken kreeg. En hol ik het bij in de richting de tijd. Wat er komt giet, dat weet ik al niet. Maar dat maakt het leven juist een mooi tijd verdrief. Ja, dat maakt het leven juist een mooi tijd verdrief. Dus ik leef alsof morgen niet meer bestaat. Er komt geen einde aan, want wij verduisteren de zon. Hou je stevig vast, maar verduid weer met kwiet. En leef alsof morgen niet meer bestaat. Mooi nummer. En ik nog een geweldige jonger, Leo Moorman. We kennen hem al een paar hier. Vertegenwoordiger van net K-pop. Dat komt dan uit Korea. Maar ze nemen het in Drenthe D-pop. Dat is ook wel aardig trouwens. Ze hebben een 2 jaar geleden een prachtig album uitgebracht. Knoen. En we hier nou de nieuwe single. Maar die staat hier dus weer net op. Maar daar maar we even over praten. Alsof morgen niet bestiert. Ja, alsof morgen niet meer bestaat. Ja, precies. Ja. Ja. De nieuwe single. Dat is mij horen van nijwerk dus. Ja, precies. Dit album waar je in handen hebt, dat is 2 jaar geleden uitgebracht. En de nieuwe single, ja, die is echt net in april is die uitkomt. Ja. Dus die doet het ook goed. Dus er wordt weer tijd voor nijwerk. Ja. Komt er een heel album aan of eerst maar even wat singles? Nee, er komt zeker ook nog wel eerst een single. Want je moet natuurlijk niet het hele album meteen weggeven. Hè? Maar we zijn wel van plan om... we hebben een album bijna af, zeg maar. Om dat volgend jaar dan klaar te hebben. Ja. Even het verhaal van deze single. Hoe is die skreun? Hoe is die ontstaan? Als het morgen niet meer bestaat, dat gaat eigenlijk gewoon over eigenlijk leven met het moment. En niet te veel stilstaan bij de lastige levensvragen. Hè? Want we kunnen wel heel erg druk maken over van alles. Maar uiteindelijk, je leeft vandaag en als morgen voorbij is en hij spiet van dat je er zo druk om maakt hem. Ja. Dus dat is een beetje een reactie op het toch wel een beetje doemdenken van tegenwoordig. Want het is allemaal heel donker, hè? Ja, absoluut. Ja, absoluut. Ik met mijn liedje Knoorn, die ik straks ga spelen, daar begin ik eigenlijk ook altijd al vanuit het negatieve. En dat je dan dat eens een keer om moet turnen naar iets moois. En dat je moet zeggen van, hey, ik doe gewoon waar ik zin in heb, ook al gaat het niet goed. En als het morgen niet meer precies is, dat het eigenlijk hetzelfde, maar dan iets meer bewustzijn van het moment, zeg maar. Even anders, want dit is een prachtige plaat, mooie liedjes. Daar zing je ook echt op. Maar ik zag je ineens opduiken bij Word Spoken. Ja. En dat is een beetje meer hip-hop rap-achtig, hè? Ja, je komt soms ergens terecht en dan weet je van tevoren ook niet wat het oplevert. Maar ik vond het wel verrassend. Ik vond het zelf ook wel lachen, want ik heb zelf natuurlijk niet gerapt. Wat ik stiekem ook wel hartstikke leuk vind om een keer te doen. Maar daar ben ik nu nog niet echt mee bezig. Maar ik heb een rap heb ik dan voorzien van zang. Dus op zijn manier. Zo'n soort crossover als het ware. Ja, klopt. Ja. Grappig. Ik denk, wat doet hij best een hip-hop project? Maar dat is ook. Nee, leuk man. Plannen wil duidelijk dus. Nummers schrijven en uiteindelijk een tweede album uitbrengen. Ja, en eigenlijk, kijk, dit album is natuurlijk hartstikke geslaagd. Ben ik heel trots op. Maar ik merk nu. Inmiddels 2 jaar geleden? Ja, het is 2 jaar geleden. Dus het wordt echt tijd voor wat nice. En ik moet eerlijk zeggen, er komen echt wel mooie singles aan. Dus ja. Je hebt op een gegeven moment toch de stap gemaakt om in het Drents te gaan zingen. Ik kan me voorstellen dat je daar überhaupt geen spijt van hebt. Maar is het ook een goede stap geweest voor jouw muziekcarrière? Ja, eigenlijk wel. Want ik voel wel dat ik echt gewoon op deze manier veel meer mezelf op een unieke manier kan neerzetten. Wat ik zo mooi vind aan Friesland hier. Jullie doen alles gewoon heel trots in je eigen taal. Ja. En ik vind dat wij dat in Drenthe en andere Neder-Saxische regio's, zeg maar, dat wel veel meer mogen doen. Ja. Iets meer uitstralen. Ja. Van dit is onze taal en hier doen we het mee. Hoeven we niet voor te schamen, toch? Nee, absoluut niet. Tegendeel, het knauwt ook nog lekker. Ja, absoluut. Ja, toch? Daar hou ik ervan. Ja, maar wie heb je meegenomen? Rody Prins, gitarist. Hij speelt bij van alles. Bouke, bij Mooiwark. En dus je kunt begrijpen dat ik er heel blij mee ben dat hij mee is. Ik kan me voorstellen. Super tof dat jullie erbij zijn. We gaan hem nog een keer live dus. En hier maar even aankondigen. Dat had alles ook te krijgen met dit album. Dus live in Noorderwien. Leo Moorman.
value in de kop. De tijd van spullen is nou en voorbij. Dan schiet hij er nou met op. Hoor je gedijst, doe maar normaal. Dan doe je al gek genoeg. Ik lag de nachten wakker van, maar nu laat ik het los. Oh, wat is het mooi dat ik het anders doe. Dat ik mijn tijd verknooien word uit als een koe. Een onbewandeld pad sprengt me het meeste aan. Oh, laat me maar knooien. Ik knooi wel aan. Op een dag, toen kreeg ik het deur. Ik maakte me te druk. Wat een ander ervan vindt, dat doet er niet toe. Dat bepaalt niet mijn geluk. Maar kijk toch eens aan, voor als ik sta. Ik heb de wind nu in de rug. En als op een dag die wind weer keert, dan deins ik niet meer terug. Oh, wat is het mooi dat ik het anders doe. Dat ik mijn tijd verknooien word uit als een koe. Een onbewandeld pad springt me het meeste aan. Oh, laat me maar knooien. Oh, ik knooi wel aan. Oh, het is nu of nooit. Ik pak mijn kans. Oh, wat is het mooi dat ik het anders doe. Dat ik mijn tijd verknooien word uit als een koe. Een onbewandeld pad springt me het meeste aan. Ik trek mijn eigen plan en zie we voor aan strand. Ze vinden vast wat van, maar ik trek er niks van aan. Oh, laat me maar knooien. Ik knooi wel aan. Leon Moorman. Ja, cd is al even uit. Er zitten prachtige versjes op. En echt te gek om hem hier weer eens te hebben in Noorderwind. Hoor me in de gaten. Er komt uit Drenthe heel soort noffelijke muziek. We gaan weer naar Friesland. Ik hier een beetje aankondigen. We blikken in deze laatste aflevering van de Simmerstap een beetje vooruit op de leuke festivals die er aankomen. Van Lieds naar Grut. En een wat liedser, maar wel noffelijk festival is het Bad Billy Blue Festival. En Gerda Buijs wist daar alles van, want die doet al hier in de programmering. Dus hoe is mijn stapje, maar... Ja, dit is de 5e editie en ik zoek inderdaad stapje, maar ze gaan me toch wel wat binnenhengelen en het is gewoon te leuk. Ja, Dus, regel je, bandjes uit ziekje. Ja, inderdaad. Het is het contact bij de bands. En nou ja, het is net alleen nog dat, maar ja, het hele plaatje. Als je na je weekend dan doe ik net zo vol. Dan ga ik een cocktailtje en dan geniet ik van de muziek. Maar ik van de meesten die het willen ha. En daar dorst het voor. Ja, wist dat zeker met die cocktail? Ja, Ja? eerst waar. Komt helemaal goed. Wat voor festival is het? List maar even uit. Want het is eigenlijk voor alle leeftijden. Ja, Bad Billy Blue Festival is een liedskalig familiefestival eigenlijk. Hè. Ik bedoel, we hadden van de band en genoeg het waren, dus ik is gewoon met hele gezin komen. Belangrijk is dat het vergeefs is. Want wij wilden een festivaltje opzetten wat toegankelijk is voor iedereen. Dat ik mensen mijn liedsenbeurs gewoon eens een keer leuk voor het kennen. En ik zeg toevallig het filmpje van Vivier Verlien, dus promotiefilmpje van hier van de week waarom. En daar was in saai van, we willen het steeds grutter meidje, maar we hadden toch de keuze maken om het liedst te houden, zodat we het vergeefs houden kennen. En is vaak ook qua organisatie wordt het leukste, toch? Ja. Ik bedoel. Ja, sowieso. En de bands weten mij nog steeds te vinden. We hadden nou dus No Saint, die start, Sipke Visser, met zijn band No Saint. En die had Vivier Verlien. Het ek iepenen, maar toen mij held op zakken. Dus dat is wel leuk.
Dan Ilvali ben ik ook heel erg blij mee dat we die had. Die had onlangs albumpresentatie gewoon. Komt het Greenswijk, toch? Ja, klopt. Singer-songwriter, maar mijn band neem ik gewoon in dit geval? Mijn band in dit geval. En Inge van de Electric Hollers, die begeleidt haar en die komt ook mij te spelen. Dus, Oh, dat is wel fantastisch. ja, hartstikke leuk. En dan hebben we weer een lokale band, Benno en de Blondies. Ontzettend leuk, daar rent de hele wedstrijd vooruit. Dus we verwachten dat dat nou weer het geval is. Bijvoorbeeld de publiekslieveling, zeg maar. Ja, in de wedstrijd sowieso. Oké, de wedstrijd, ja. Het is wedstrijd, ja. Zeker, Houd hem maar op, ja. Zeker. En nou ja, om het feestje een beetje vast te houden, hebben we Pieter van der Bij voor de 4e keer. maar dit keer mij Highway 54. Ah, dat verveelt nooit. Nee, fantastisch. En nou, daar ben ik wist van dat die het feestje op gang weten te houden. En wij sluiten aan met Billy en de Bobcats. Nou. Lekker 61. Het wordt een Billy-deel. Het is Yes. heel Billy-dij. Yeah. Ja, en dat op een verstrein. Hey, nou, geef nog die namen. We hebben die namen eigenlijk wel bij wij. Nou, Bad is van het Badhuis. Billy is rockabilly en Blue is bluegrass blues. Dus ja, En zo komt gewoon een prachtige festivalnaam. Ik vind hem erg leuk en heel geestig. Nou, neemt hetzelfde alleen een badhoes dus. Ja. Hoe zou dat terrein er dan uit? Gaat het helemaal ombouwen, verbouwen? Of, Ja, we klaaien het leuk aan. De ene kant, dat zijn 2 veeltjes on, want er schakelen steeds maar. En nou, dat wordt mooi aansluit door de cocktailbar. Best toezicht. Waar ik zit. Maar met de band ik Ranja Helly kennen. Ja, ook dat ik nog. Ja. Ja. Nou, rijen, cocktails en alles wat er tussen Ja, zit. koffie, thee, maakt het al in niks uit. En dan hebben we op het ene veld hebben we dus het podium met de muziek. En het andere veld hebben we spultjes van de band. En dan kunnen mensen lekker zitten en een hapje eten. En nou, zo wat. Loffelijke op een trein bij het badhoes. Prachtig mooi. Liedskalig, maar de hok van. En leuke bands. Het wordt vast een toffe dij. Skult in de agenda. Net stenen, maar daarhinnen roepen wij dan altijd. Want het is na je zeker. weken zaterdag. Ja. Net op sneuren, hè? Dat bestaat daar net. Nee, zaterdag. Zaterdag, nee, de Westereen. En dan krijg je een prachtige dij. En door Gerda heeft de groet dat ze noffelijk onderuit zit met die cocktails. Zullen we het zeggen? Ja, komt hartstikke goed. Leuk Ja. dat je er bent. Hey, en we hadden nog natuurlijk nog een leuk programma na de Simmer. Hè? Wij op zo'n oktober hebben we een Rage Against the Machine tribute band met Cornium, ook een lokale, regionale band. Dan op 18 november dan hebben we een Pearl Jam tribute, maar dan worden ze Beastie in terug Beeldstar. Echt net onbekend. Toffe band. Heel erg leuk. En op 8 december, ik Joert bekend meidje dat wij Cesar Zuiderwijk mij zien drumpraat on tour bij u in het Badhuis. Hè? Fantastisch. Ja, hartstikke leuk. Cesar Zuiderwerk op Ja. het Westereen. Dacht ik. Leuk. Dankjewel. Wees erbij in ieder geval. En het festival dus nogmaals Nijweken zaterdag. Wij gaan terug met een jonge, veelbelovende band. Zo, de naam Beeldstar voel al even. Dit is echt wel zo'n toffe band. Die zit een beetje in die sfeer qua muziek. Grand Decadence. We took the job, we are on a mission. Through hell and back, on a quest against the Inquisition. All the time concerned, looking over my shoulder as we infiltrate the castle walls. Dogs barking at midnight, avoid the overhead searchlights. Climb the wall before the arrows fall. If they catch you alive, experiment and torture will await you in the castle walls. Yeah. We're in danger as we go inside. We can see what we see. Trapped up tight, our best standing upright. Their mouths gag, we hear the muffled screams. Rooms filled with equipment for research and shipments. We look around, this has to be a dream, yeah. Try to infiltrate this castle.
Ja, toffe band. Grand Decadence. En ik wil praten, maar ik neem nog even een dame mee. Esther, kom er even bij, Worst. Dit is Esther Kloosterman. Die is van Friesland Pop. En ik heb contact met de organisatie om eens wat meer met jong talent nog te doen. Dat doet wel een hele protte. Maar de Friesland Pop kan je nou naar de mogelijkheid om hier een band gewoon te stallen. En te promoten en om een podium te gaan. Nou, je hoort de band Grand Decadence. Eerst maar even, stel je hem zelf even voor. Ja, wij zijn Grand Decadence. Wij komen uit Leeuwarden. 3 van ons komen uit Leeuwarden, 1 komt uit Eerstermar. Hoe heet jullie? Grand Decadence. Ja, nee, ik bedoel qua persoon. Mijn naam is Reinaard. Ja. Dat is Koen, de drummer. Justin, de gitarist. Aan Atsma, de bassist. Nou, en ik ga even naar Esther toe, want die is van Friesland Pop. Ervaren mijn muziek, want ik zag Popronde, de Stadskast, Welcome to the Village. Dus daar had toch al een mooie cv opbouwd, ze staren zo. Eerst even nog Friesland Pop, voor mensen die de organisatie net kennen. Wat doe je in precies? Wij zijn een talentontwikkelingsorganisatie voor de Friese popcultuur. Dus zorgen dat beginnende bands zoveel mogelijk leren en kunnen spelen. Dat wij, ja. Ja, want na die hele COVID-periode denk ik dat we weer een heel project opbouwen. Maar dat is zeker van jong talent, denk ik. Hè? Ja, zeker. En ook op podia of festivals die weggevallen zijn. Maar ja, het is wel heel belangrijk. Vanuit Botjek, want nou, de organisatie kwam met deze toffe band doen. Dat had ik alles weer te krijgen met de kleine prijs van Friesland. Ze hadden de finale helaas net hellen. Maar dat Joris wel de mogelijkheid om deze bandje deel te zetten. Maar ja, de finale komt er ook weer aan. Hè? Ja, klopt. Groot feest. Zeker, ja. We hebben nu zelfs 3 finales in 3 verschillende categorieën. Welke? Bands, singer-songwriters en hip-hop. Ja. Dat betekent dus dat er een heel soort talent is. Zeker, ja. We hadden dit jaar ook veel meer aanmeldingen dan normaal. Dus dat is super tof. Het begint weer wat te leven, dus de bandjescultuur. Want we hadden ook tijden hoor dat iedereen wordt DJ willen. Maar nou, bassist, gitarist, dat blijkbaar is dat weer populair. Ja, het komt wel terug. En de hip-hop ook. Dat is ook heel opkomend, ook in Friesland. Dus dat is alleen maar mooi. Ja. Zeker mooi. Nou, ik vind het leuk dat je deze band meenam. Hoort zelf wat van Heurde Klanken en Heurde Bands of net? Zeker, ja. Ja. Dus dit is wel een favoriet bandje in dat opzicht. Ja. Het kan het nog worden. Moeten ze heel hard hun best doen. Ja, ik ga zo even luisteren en dan... yes. Komt wel goed. Ja, een beetje hard rock, hè? Heavy metal? Ja, het is een beetje een combinatie van psychedelic rock met je klassieke rock, de ouderwetse dingen, Jimi Hendrix, Rolling Stones, al die bands. En ook een combinatie met wat jaren 80 heavy metal, er zit wat Metallica in, Megadeth en allerlei mixen eigenlijk alles. Hard, heavy en melodieus is. Want dat valt me wel op. Ik ga hem even jet al. En ik denk, die melodie is die als een hoes, hè, wat dat betreft. Ja, dat staat zeker, dat gaat zeker heel lekker. Dat zit er echt heel goed in. Wat zijn de plannen, de ambities? De plannen zijn nu om heel veel meer te gaan optreden. We zoeken nu echt heel veel plekken om te gaan spelen. En we zijn ook van plan om een paar albums op te nemen. We zijn sowieso met 1 album zijn we van plan om te gaan opnemen. Moeten we even zien wanneer we dat gaan doen. Dat is nog niet helemaal duidelijk. Nou, een klein beetje komt maar weer. Zullen we daar nog opraden? Als het klaar is, komen we weer. Ja, ik versta niet alles helaas. Ik krijg nog een cursus van mij. Nou, ik vind het super tof dat jullie er zijn, jongens. Helemaal te gek. Ik neem ze maar even de Friesland Popband. Maar als win zie ik wel welkom best. Ja, maar goed, het is wel leuk om bij zo'n organisatie in ieder geval dat talent al hier op te doen uit deze provincie. Dus ik zet het bosje hier keurig del. Ik neem Esther mee, wat je met ook kan vinden. En dan kon ik ze live horen hier in Noorderwien. Grand Decadence. Tunnel vision again. Tunnel
Toffe, nije band. Helaas net de finale dus van de Friesland popfinale. Maar wel leuk genoeg om eens even nu te nodigen. Ja, en om een van die finalisten nu te nodigen, dan lijkt het dat ik weer een voorkeur gaan. Dat willen we natuurlijk echt net. Maar hoor ze in de gaten. Leuk om ze hier in de studio te houden. We gaan weer naar een evenement. We blikken een beetje vooruit op het simmerseizoen. Na je weken, je moet even kiezen. Het wordt het Westrein, de zaterdag. Of ja, je kunt de Vreeds en de Snijs nog naar dat Orenfestival. In de buurt trouwens. Simmerdijs. Inge Imelman, eerst van de organisatie. Simmerdijs, Smellingeloon, Drachten. Lees even uit, wat voor festival is het voor de mensen die het net kennen? Nou, eigenlijk heel leuk, net als de voorganger. Ook een toegankelijk festival voor jong tot oud en ouder en iedereen en zo breed mogelijk. En dat doen we door zoveel mogelijk van het aanbod gratis toegankelijk te maken. En het is in een festivalpark. Het is in een prachtige, mooie groene omgeving. Maar ook dat is gratis toegankelijk, dus iedereen kan er gewoon in. En ik zeg niet helemaal gratis. Er zijn 3 voorstellingen waar je een beetje entree voor moet betalen. Welke ben dat? Dat is een voorstelling, dat heet een Frans gezelschap, Dan L'Atelier. En die hebben echt een geweldig leuke voorstelling. Het is de 18 leukste minuten van je leven, noem ik het al. Het duurt namelijk slechts 18 minuten, maar het is zo grappig. Het zijn 2 poppenspelers die een pop maken. En zij manipuleren natuurlijk de pop. Of niet. Misschien is het wel de pop die de popspelers manipuleert. Dat spel in ieder geval. Ja, dat is erg leuk. Een andere voorstelling is Grondproeven. Grondproeven 1, dat is eigenlijk een theatraal debat. Over het vraagstuk waar we nu helemaal middenin zitten. Hoe verder met de landbouw, hoe verder met stikstof, hoe verder wij met z'n allen. En zij gaan samen met akkerbouwers in gesprek over of je je bedrijf nu wel richting de biologische kant brengt of niet. En wat daar de voor's en tegens van zijn. Actueel dus. Het is super actueel. Ze oordelen niet, maar ze proberen inzichtelijk te maken voor het publiek. Hoe het ook gekomen is dat die bedrijven nu eigenlijk allemaal zo groot zijn. En wat het betekent om nu weer te moeten afschalen. En hoe je dat eigenlijk doen moet. Ja. Dus, en daar hebben ze een muziektheater van gemaakt. Dus het is, en ook wat belangrijk daarbij is, de theatermaker of de regisseur is ook chef-kok. Dus je krijgt ook nog een hapje erbij, gemaakt door de chef-kok. En natuurlijk vanuit de boeren die daar ook aanwezig zijn vanuit de akkerbouw. Ja, daar moet even van vertellen. We gewoon dat dit vrij dure producties binnen neem ik gewoon. Ja, op een gegeven moment is het potje me heel te leeg natuurlijk. Hè? Ja, dat. Niet dat de entree nou per se dat rechtbreidt hoor. Maar ja, we vinden het ook belangrijk dat kunst en cultuur is natuurlijk super tof dat het allemaal gratis toegankelijk is. Maar het moet wel ergens vandaan komen. En dat je ergens ook weet dat je gewoon voor sommige dingen wel moet betalen. Dat vinden we ook belangrijk. Helaas kunnen we net het hele programma nemen, maar daar ben ik gelukkig kranten voor, dus die lekker even zien. Online is van alles te vinden trouwens. Simmerdijs, google je even, dan kom je dat heel eind uit. Maar even een paar highlights verder. Wat is er verder vrij toegankelijk, wat leuk is om even te vernemen? Nou, er is inderdaad heel erg veel. Dus kijk vooral op simmerdijs.nl. Dat gaat van muziek tot theater. We hebben vrij veel activiteit voor kinderen. En we maken een tuin der zintuigen, noemen we dat. En dat is eigenlijk een festival binnen het festival waar kleine kinderen in een veiliger omgeving kunnen spelen. Maar wat ook toegankelijk gemaakt is voor mensen met een beperking. Mensen die bijvoorbeeld prikkelarm nodig hebben, die niet in alle herrie van de muziek kunnen, die kunnen terecht in de tuin der zintuigen. En daar zijn allerlei activiteiten die allemaal wat rustiger zijn, die stiller zijn, die wat meer vanuit niet alleen het horen en de doef, maar ook vanuit het ruiken en kijken en voelen vertrekken. Een prachtige muziek, zeker hartstikke leuke naam, leuk optredens. Nou, we hier een vriendenweek hier, Esther de Jong, Big Leaks, die zal nog optreden. Nou, het is maar een van de naam. Ze schuwen zeker, dus ik het stevige werk net. Even de locatie, waar is het precies? Het is in het Slingerpark, dat is in Drachten, een park langs de Lauwer, dat ligt langs de Lauwers. En ook in de Sluisfabriek, dat is een fantastisch industrieel oud pand, wat sowieso al tof is om binnen te komen. Ja, maar de productkunstenaars zitten daar, hè? Ja, daar hebben we 2 voorstellingen staan. En allemaal jong talent wat daar aan het werk is. En super tof is dat je daar vanuit het park met een pontje over het water naartoe gebracht wordt. Net stenen maar erheen. Ja, precies. Leuk dat het weer is. Dank u wel. Simmerdijs nogmaals op internet is er volle meer te vinden. Het is 3 dagen, is ik maar even al hier in Drachten. En
beetje mooi water erbij, dan ben je helemaal clear. Maar goed, dat hebben we gelukkig net in de hand. We gaan terug met een optreden hier van de band Black Fuse. Every story has a beginning, and every story has an end. And some of them are never winning, and some of them are truly bad. Never, never, never understand. Always, always, always take it. No way you will comprehend this. No way you will find it out. Nobody is gonna miss it. That's something that I say out loud. 'Cause no one ever gets this message, and no one ever tells the truth. Forever blocked in this old passage, forever stuck in this mood loop. Never, never, never understand. Always, always, always take it. No way you will comprehend this. No way you will find it out. Nobody is gonna miss it. Not something that I say out loud, 'cause I'm not proud. You will see it written all over my face. I know for certain. Yeah. Everybody sees it written all over my face. I know for certain. No way you will comprehend this. No way you will find it out. Nobody is gonna miss it. Never. Toffe band, Black Fuse. Greensland, Friesland, ja, neem het maar even. Ze komen in ieder geval maar naar je plaat uit. Aan het begin van het programma zien we, en dat helemaal ongetwijfeld, helemaal even een prachtig optreden zien van de Big Band Layout. Er zit een bijzonder verhaal omheen. Het is een van de oudste big bands uit Friesland bij. Opricht in 73 en dan is het rekker somke makkelijk makken. Ze bestaan 50 jaar. En er komt een feest van. Ze wonen een recordpoging aan. Dat has een beetje oorskalen, maar wat er bloedt is een fantastisch evenement. Snijdenmikkie de 24e, onderdeel van City Proms in Layout. Richard, de beste vastzitter van deze club. Ja, klopt. Hoe zwieren baan is dat? Nou, we hebben zo'n leuke club. Het is helemaal niet zwaar. Ik ben wel muzikant, ben moeilijke mensen, hè? Nee, ik zeg altijd... Als je een beetje de touwtjes aantrekt, dan komt dat helemaal goed. Dus nee hoor, geen probleem. Goed streng van ze weg. Ja, ik zeg altijd, het is één grote familie. En zo voelen we het ook. Als ik iemand ziek is, wordt er bloemetje gebracht. Als we spelen, dan hebben we altijd plezier en lol. En ja, dan houdt 50 jaar vol, hè? Ja, dat is wat we nu doen. Wanneer bist u erbij gaan? In 2006 ben ik erbij gekomen en toen hebben ze mij op een gegeven moment gebombardeerd tot voorzitter. Zo van, nou, niemand wil, doe jij het maar. Ja, inmiddels al behoorlijk lang. Dus ik heb het 40-jarige feest hebben we met bestuur georganiseerd. En nu dan het 50-jarige jubileum. Dus ik wil graag jou en de hele crew deze taart overhandigen. Fantastisch, ja, dit is eigenlijk van de Big Band, maar even zeggen, joh.
Dit is fantastisch. Ja, en we gaan nog meer taarten. De mensen niet er binnen van de Big Band. Dit is nog net een hele complete groep, Leuk, hè? Nee, helaas moesten er een aantal werken. Die konden geen vrij krijgen, maar we vonden dit zo mooi om hier te zijn. Ja. Dus we hebben met een aantal muzikanten minder... hebben toch dit neer kunnen zetten. Ja. Daar zijn we trots en blij mee. Je krijgt al die taart! Toch even praten. Skets even de Big Band Ljouwert. Wat voor club is dit? Nou, Big Band is, zoals je al aangaf, de oudste Big Band van Leeuwarden. Of van Friesland eigenlijk. En wij spelen allerlei muziek. Van swing tot funk, pop. Maakt niet uit. En we hebben natuurlijk 3 geweldige, gezellige, mooie zangeressen. Die echt ongelooflijk goed zingen. En dat maakt het zo mooi, hè? Dat moet ook gezegd worden. En... Nou ja, weet je, eind vorig jaar wilden we iets bijzonders doen. En dat mag wel gezegd worden. Je bestaat 50 jaar. En dan denk je, wat ga je nou doen? En op een verjaardag nodig je vrienden uit en familie. En iedereen die je maar lief hebt en die om wie je geeft. Wij dachten als Big Band, wat is nou mooier om onze vrienden uit te nodigen? En ook na de corona is er binnen de hele muziekwereld zo'n tekort aan muzikanten die ermee gestopt zijn. Wij dachten, weet je wat, we gaan organiseren dat wij alle Big Bands in Friesland uitnodigen om op de 25e met ons te spelen. Dus we nodigen al onze vrienden uit. En we hebben 12 fantastische bands bereid gevonden om mee te doen. En dat gaat van 3 jeugd Big Bands tot professionele, semi-professionele Big Bands. En dat wordt echt geweldig. Ja. En de 23e spelen wij met City Proms. En wij hebben aansluiting gekozen bij City Proms. Spelen we zelf van 4 tot 5:30. Op het hoofdpodium. Dus Silent, ja, daar maken we echt een feestje van. En de 25e hebben we een route georganiseerd door het centrum van Leeuwarden op 6 horecalocaties. En daar spelen we dus met de big bands van 1 tot 5. En op elke locatie spelen 2 bands. Ah, dat wordt één groot feest. Dus ja, kijk even op onze site. Daar staat de routekaart op. Daar staat de plattegrond op en het blokkenschema. Ook op de site van de City Proms. Ja, dat wordt gewoon één groot feest. En het mooie vinden wij dat we hopen ook dat dit de komende jaren een vervolg gaat krijgen. Maar een traditie weer. Ja, vinden wij wel. Waarom niet? Ik bedoel, dit kun je in Sneek, in Heerenveen, dat kun je Dokkum, overal kun je dat doen. En die bands komen uit heel Friesland. Dus dat is ook een beetje onze drive om met elkaar feest te vieren. En het mooie is, wij zitten bij de Friese Jazz Federatie. En het doel daarvan is ook het promoten van de jazz- en de swingmuziek. En die hebben ook bijgedragen om dit mogelijk te maken. Dus ja, dat wordt gewoon echt één groot feest. Spelen ze goed als praten, Christo? Nee, ik speel een stuk minder. Ja. Ik verdien wel mijn geld met praten, dus vandaar. Ja, nou goed. Je hoort wel mijn enthousiasme. En nee, maar ik viel heel veel humor bij hem en ouwe hoeren. Moet er ook of niet? Ja. Dat houdt het leuk. Dit is de laatste editie voor december, dus we moeten een beetje gezellig worden. Ik neem nog even zien, want ik vind dit echt fantastisch. Prachtig mooie taart. De delen we hier aan onder alle meesten van de Big Band. Nou, ze bent er haast al een jaar. En dat vind ik echt ontzettend leuk. City Proms dus, 23e op Vreeds. Stier ze zelf te spelen en op Snijdermegge de hele stad van Ljouwert stiert maar in eerst weer. En dat is de Big Band, 50 jaar. Gefeliciteerd, Lokweeske! Dankjewel. En dit is live in Noorderwien. Ain't nothing I can say, nothing I can do. I feel so bad, yeah, I feel so blue. I got to make it right for everyone concerned. Even if it's me, if it means just to me, what's getting burned? 'Cause I can never make you happy. No, I couldn't do that to you, boy. Only wish I didn't love you so. Makes it so very hard to go. So very hard to go. So very hard to go. I knew the time would come. I'd have to pay for my mistakes. See, I can blame you for what you're doing to me, boy, even though my heart aches. Your dreams have all come true,
Ja, ze hebben de tent allemaal vol met de big band Liao. Het fantastisch. 50-jarig bestaan, sowieso. En ze staan ook op het City Proms Festival. Dit is een te gek band. Black Fuse, Grange, Fries. Hoe zit het eigenlijk, jongens? Ben je nog Fries bij of net? Zeker. Ja, zeker. Kees van Snits en Outrup. Ja. En waar is Sieburg? Greens. In Grange, hè? Ja. Ja, ik neem hem steeds Grange band, maar ik gewoon een beetje van beide, toch? Ja, zeker. Nou, stel even de band voor. Nou, dat is... Dat blijft wel even niet Fries, hoor. In het Fries? Ja. Dat is Tijmen van Greens. Edwin van Zuidhoorn. En Jeroen van Greens. Ja. En dan is Rocco, de gitarist van Gieten. Ja. From Gieten. Ja. Ja, we kijken wel even Niggels praten. Ja. Drok de Wanne, je maakt een beetje stoner rock, ze hebben heavy metal in. Je bent ook al een tijdje bij elkaar, zo'n 2016 of zo? Ja, 2016 waren we hier voor het eerst. Was mijn tweede optreden toen. Ja, dus we zijn inderdaad al een beetje bij elkaar. Ja, steeds in dezelfde bezetting? Steeds dezelfde bezetting, ja. Ooit met een EP uitgekomen en nu bezig met een album, begreep ik? Ja, het album is al klaar. We zijn bezig met videoclips opnemen. We hebben er nu 2 uit. En na de zomer dan komt de volgende en dan brengen we ook het album uit. Ja. Maar toffe nieuwe single, Angel in Black. Angel in Black! I like, ja. Nee, zeker ook even mijn favorieten. Ah, lekker wel, lekker. Hoe ontstaan nummers bij jullie? Ga je met z'n allen zitten te jammen? Ja, hè? Nee, hij zit altijd in zijn eentje te jammen. En die gasten achter zitten altijd in zijn eentje te jammen. Er zit altijd eentje bij, hè? Dan zeggen ze, zo moet het. Dan zeggen wij, fuck jongen, wat nou? We zitten in een band, we willen het gewoon samen doen. Niet zo dominant, jongen. Nooit samen, die jongens. Daar Die... moeten we het mee doen, inderdaad. Gewoon. Dus hij schrijft hele vieze teksten, ik schrijf af en toe een vieze tekst. En Kees legt een baslijn onder van hier tot Tokio. Nou, gelukkig is het allemaal in het Engels. Gelukkig wel, en ja, verstaan we er niks van. Gaat niet ondertitelen. En het beste Engels is het niet hoor. Zeker niet. Een beetje vriendenband geworden? Ja, absoluut. Waren jullie het al of is dat ontstaan? Nou, is ook ontstaan. Ja, ik was met Rocco al in een vorige band, Is It Burns. Ja. En Kees is erbij gekomen. Rocco was begonnen met Edwin. Die leerden elkaar in Zuidhoorn kennen. Op een gegeven moment hadden we een nieuwe zanger nodig. En toen vonden we Tijmen uit in Groningen. En ja, we zijn nu al heel jaren samen. Het gaat hartstikke goed. En dat is ook het belangrijkste, denk ik. Anders hou ik niet uit met elkaar. Nee, het moet wel leuk blijven, inderdaad. Ja. Het is altijd zoeken naar stijl, naar een sound en dat soort dingen. Stone rock, beetje heavy metal. Was het een enorme zoektocht voor jullie? We blijven schaven, hè? Ja, we doen steeds weer een nieuwe poging, een effectje, een ander pedaaltje. En dan een beetje, daar komt een andere riff bij. En en dan vinden ze het wat of ze vinden het niks. En dan gaan we ermee aan de gang. Ja, en dan krijg je Black Fuse. That's the way it is. Zo is het, ja. Het zijn net mensen. Ja, het liggen wel mensen, ja. Iets van een planning, album uit en dat soort dingen? Heb je iets van agenda's bij? Moet je niet bij mij bij de nee, zijn, nee. Nee, niet goed. Ik had een planning, want wij zouden hier dat album presenteren. Maar het werd natuurlijk helemaal niks. Want iedereen zei, voor de zomer doe je niks. Ja, daarom, ik denk dat ik zal even voorzichtig informeren. Maar wij komen gewoon terug bij jou. En dan gaan wij gewoon in september gaan wij het album bij jou presenteren. We gaan de agenda inpakken. Oké. Nee, niet dat jullie... Dat we gewoon naar RTV Noord moeten, maar prima. Ja, dan ga je daar maar heen. Ja. En dan kom je... Hey, wat nou, hé? Woordpiek. Dames en heren, Black Fuse live in Noorderwien. Ik neem wel 5 keer voor hem in Noorderwien. Voor de laatste keer overigens van december. Na december, september ben we er weer. Maar ja, daar heb ik al heel veel planning voor. Dus vandaar mijn twijfel. Kom je later maar weer eens terug. Black Fuse live in Noorderwien. Hoi!